Wat zeg jij? Wat zeg jij? Wat zeg jij dan? Nou, ik snap het al. Je bent op een broodje uit, hè, jij? Viespeuk. En jij? En jij dan? Hè? Ja, jongen. Nee, dat is Dixie. Zometeen weer even wat in het nest gooien. Eieren rollen weer weg. Zoomt hij in op mijn tralies, alsof ik dat wil zien. Oh. Hey Ferry. Ja? Hallo. Hallo. Ga je ook een duifje lostrekken? Ja. Ja? Ja. Jij wordt ook een grote duivenman, hè? Oh. Ga je ze ook eten geven? Oh. Ja? Ja. Ben je ook een grote duivenman? Ja. Hoeveel duiven heb jij? 1. 1? Ja. Dat is niet waar. Oh. 28, hè? 28, hè? 20. 28. Oh. 28. Moet jij zo meteen niet je speelgoed opruimen? Ja. Eet je mondje leeg. Lekker je mondje leeg eten. Ja, met papa. Hey Gabi. Hallo schatje. Hallo schatje. Lekker kusje. Ja, lekker kusje. Gabi, mooie jongen, hè? Kijk, Gabi is mooi zijn dan. Hè? Dag Gabi. Lucky.